Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van woensdag 4 oktober van Weerplaza. We hadden vandaag overwegend veel bewolking, maar op veel plaatsen bleef het droog. Dat gaat veranderen. Vanavond valt er al in het noorden af en toe wat lichte regen of motregen, bij een temperatuur van 12 graden. Elders is het vrijwel droog, maar vannacht gaat het op meerdere plaatsen af en toe regenen of motregenen. De minimumtemperatuur loopt uiteen van 12 tot 14 graden en de wind die trekt aan. Aan het einde van de nacht kan het mogelijk gaan stormen langs de kust en morgen is kans op een noordwestenstorm in het Waddengebied. In de loop van de dag neemt de wind geleidelijk aan af. De wolken en regen trekken naar Duitsland en in de middag klaart het op. Vrijdag is het wisselvallig met zon, wolken en een enkele bui en het wordt dan 13 tot 15 graden. In het weekend is het vrij fris, staat wel minder wind. Het is erg wisselvallig met soms nog een bui. Ik ben Diana Woei van Weerplaza.